De vraag van deze week is, tag in die het op uw TikTok dubdrama meegedaan had. Hey, wat leuk dat je hem zag. Het is alweer tijd van puzzelpost nummer 9. Vorige week weer bij Nine, bij Liv en bij Hanna in Drachten en het weer echt superleuk. En deze week, ik heb geen idee waar we te landen komen, maar daar komen we snel genoeg achter. Je is mooi. Dit is de puzzelpost van deze week en de foto die weer van Giel. Een heel soort hier in het goed. Giel, tieren dank voor de foto, een geweldige foto. En we moesten natuurlijk wel een winnaar uitzoeken uit een van die goede antwoorden. En dat hebben we die. Dus, hier komt hij. De winnaar van deze week is Kim Drost. En Kim, je krijgt dit prachtige boek. Gefeliciteerd. Verwert leidt in de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Verwert is te vinden tussen de dorpen Hegebeinten en Marm. Het heeft 180 inwoners en het lijkt echt nog eens vlakbij de Waadzee. Nou, dan ben we dan in het o zo mooie Verwert. Hier wijzen, want dit is nummer 10. Het jacuzzihuis hier ook, als je ziet. Nummer 10. Hey. Hey Kim, Hoi. hoe is het? Goed. Hoe is het in Verwert? Wel leuk. Hoe lang ben je al in Verwert? Al stond hier. Wat voor squallen dorst? De Friespoort in Dokkum. Ik doe nu de opleiding onderwijsassistent en ik hoop dan juf te worden. Wat leuk. Ja, Maar dat is jezelf dus helemaal voor de klas staan. jawel. Maar waar ben je hier al, ja? Maar mijn heid, mem, mijn zusje en mijn broerke. Oh, dat is een heel koppel. Ja, En is het dan extra gezellig? jawel. En was nog lang in Verwert blijven? Op zich wel. Ja, hè? Ja, Dus dan vind je het wel prettig om bij de CD te wonen. jawel. Kim, ik heb een mooi boek vandaag. Ja. Zie ik die dat even de tak hoor. We zitten natuurlijk nog steeds met de orometer, hè? Ja. Het boek hier trouwens room service. Wanneer is het voor het laatst dus als je in een hotel slipt hast? Ik ga nog nooit in een hotel slapen. Oh, nou, maar dat denk ik een keer gebeuren. Nou, hey, oké, daar gaan we. Kun je hem vangen? Ja, ja. Oké. Hoppa. Hey, en hoe ben je vandaag de coronatijd? Wel lastig. Voor het thuiswerkje, ik zie het in mijn examen meer, dus ik ga geen examen kunnen doen, dus ja. Maar best vol slagen. Ja, ik ga uiteindelijk het diploma wel halen. En hoe koert het dan als het diploma wel halen had? Dat werd beoordeeld via de cijfers. Ja. Maar de cijfers die is helle hier. Ja. Is het. En wist je wel dat het goed vast is, of is het nog wel in twijfels? Ik stier op zich wel goed voor, maar er moesten nog wel wat dingen gebeuren waar ik echt overal voldoende van staan. Ja. Maar ja, dat is toch gebeurd. Ja. Dus gefeliciteerd, Kim. Ja, dank je. En had ik trouwens vriendinnen en vrienden in Verwert? Nee, dat ben het al hier via de voort. Oké, en waar ben je dat dan bijvoorbeeld? Nou, mijn vriend die ben het dan in Holwert, dat is Hendrik. Hendrik. En dan heb ik nog een paar vriendinnen die komen uit Dokkum en zo. Dus, En als je dan op stap gaat, waar is dan heen? nou, ik ga net zo heel vol op stap, maar meestal of het is in Dokkum of je gewoon ja, bij vrienden of zo. Ja. Vooral in deze tijd, kun je niet echt stappen, hè? Nee, dat wil net. Nee. Dat is mijn boervanke, Andrea, en dat is Maren, die woont op Hegebeinten. Oké, wat leuk. Hey, ben je hem altijd al zien erin of net? Ja. En mindestens van jezelf? Ja. Oh. Nou, dames, dankjewel. Ja. Wat leuk. Maak je er een mooie dag van. Ja, zie je wel. Oké, hoi. En wielst Andrea en Maren naar huis galopperen, nemen wij een dubdrama op van TikTok. Had je hem dat al in? Jim hond zet ek je bek op het fretten. Jim kat is ek al ziek. Ja, de goudvissen binnen alleen nog om de wetter. Mag ik nou ook even? Dat was papa! Als get idee, ja. Hast je een leuke tijd op een basisschool, Kim? Nee, weer een stuk minder voor mij. En waar zit hem dat in dan? Nou, ik ben prutte pesten op een basisschool. En is dat ooit ik wel eens uitpraat of net? Als ik ze nou voorbij kom, dan ben ze heel normaal en alles. Dus En hier is er in die tijd een soort les van? ja, Maar hoe kun je er nou wel goed op praten? ja, dat wel. Vind ik toch wel heel knap. Ja, Wel bijzonder dat je er nou voor de klas staan was als juf. ja, Dus dat toch een vervelende herinnering heeft om die tijd. ja, dat wel. En hoe is het dan voor jou, Guusje? Wil je bij jou wel eens plegen op de basisschool? Net super vaak. Oh nee? Nee. Ah, maar daar biest ik wel van, ja, als ze die plegen, of net?
Ja, of ik denk wel voort. Misschien minder nou ik wil sjoggers die het heel goed plegen op scholen. Wat voor tips zo staan ze nou ja? Zwaar je dat met een docent juist praten erover wat er gebeurt. En als ze vervelend binnen, zwaar je dat ze gewoon bij bijrenst en dat ze net het je ingost. En ook je het wel lekker op scholen? Ja, het voldoet me ook prima en alles dus. En toen was natuurlijk Hendrik. Ja. Die is ik lief voor die toch? Ja, zeker. Al mijn woede komt samen in dit ene moment. Klaus krijgt niet eens de kans iets te zeggen, want ik pak zijn kolbertje beet en sleur hem de gang op. Hij valt op zijn knieën en roept dingen die niet tot me doordringen. Zelfs de woorden van Linne gaan compleet langs me heen. Nou Kim, dit weten we voor deze week. Vond je het leuk dat ik er weer? Ja, zeker. Mooi, fijn. En dan nog eens je. Ja, ik wil ook. Ik wel leuk hè? Je bent super enthousiast hè? Geweldig. Nou, door gewoon de week bij me de puzzelpost. Dan kun je een boek winnen. Kom ik bij de del. Ik zou het leuk vinden. Tot door de weekend. Hoi!